Het Leeuwarder Collectief. Stel jezelf weer voor. Hallo, ik ben Patrick. Ik ben Tijn. Dirk. Ja. En de meesten kennen we wel, want die mailen ons vaker te gast. Vertel even, Lion City, wat is het? Lion City is eigenlijk bedoeld om vooral hier een culturele boost binnen Leeuwarden te geven op het gebied van hiphopcultuur. Tijn, jij moet hier wat zo over gaan vertellen. Laat het horen. Nou, Lion City is een evenement dat we gestart hebben voor in de zomer, in september. En we willen met Lion City mensen wat meer de hiphopcultuur laten proeven en wat hiphop nou eigenlijk is. En we hebben de locatie in Huizum gekozen, de skatebaan, omdat het gewoon een super vette setting is met alle graffiti die er al is. En omdat het gewoon echt hiphop represent hier in Leeuwarden, vonden wij. En dus dat is wat er op de planning staat hiervoor. Ja, het is echt een Ieperloft evenement dus. En het is een heel groot evenement inderdaad, waar overal verschillende elementen komen samen op het evenement. Verschillende doelgroepen ook weer komen. Ja, klopt. En net alleen hip-hop, want jullie doen veel meer. Graffiti. Graffiti inderdaad, breakdance. Nou ja, sowieso eigenlijk de elementen van de hiphopcultuur, die proberen we altijd mee te nemen in onze evenementen. En als mensen andere zaken hebben, zoals bijvoorbeeld poëzie, we hebben singer-songwriter, een groot talent van Leeuwarden Collectief. Mario, die vandaag ook hier wat gaat laten. Ja, die gaat zo nog even spelen. Ja, zeker. En we hebben heel veel verschillende mensen die zich eigenlijk in de afgelopen tijden hebben aangesloten bij Leeuwarden Collectief en gewoon laten weten dat ze gewoon heel graag mee willen doen. En dat is heel top. Groeit en het leeft, hè, het Leeuwarder Collectief. Ja, zeker. Ja, het wordt steeds groter en steeds fanatieker. Dus het gaat helemaal loskomen met dat festival ook. Dus dat zit wel goed. Ja. De Borreman, spoken word. Wat gist u dan? Iets met spoken word, met poëzie? Wat ik elke teaser hebben, ik wil niet Leeuwarden Collectief, hebben een scroll-sessie. Dus voor heel Friesland is dat rechtmeestal niet willen scrollen, vooral de wat jongeren. Bij jou is het wel een plek om vertrouwd te kunnen scrollen. Dat is elke teaser om zo'n horen. In de gym in jou is dat. Dus ik ben co-host les, 3 keer heb ik host les, hebben we muzieknummers maken met zijn trein, videoclips hebben we maken. Maar het draait echt om vertrouwd scrollen. Dus maar dat is een element en het is gewoon elke teaser al heel lang achter elkaar. Ja, dus helemaal voor. Hoe kunnen we hem steunen? Want je bent met crowdfunding bezig, met yield komen. Ja, we gaan nou een Facebookpagina maken en dat is crowdfunding, of Lion City Crowdfunding. En het Rising Up evenement dat we vanavond hebben, dat is de kick-off van de crowdfunding voor Lion City. De site voor je buren, daar staat Lion City op. Die gaat ook online vandaag. En we hopen dat jullie ons allemaal gaan steunen natuurlijk. Ja. Want dat evenement er moet komen. Ja, vind ik ook. Rising Up, waar is het? Waar? Nou, eigenlijk wou ik dat in een kleine rap eventjes voor jullie. Mag wel. Oh, moet je de microfoon hebben? Ja, nou graag. Oké dan. Yes. Oké, check it out. Leeuwarden Collectief staat gelijk en actief. Eer jezelf en laat je talent zien. Rising up. Ben je born to perform? Laat jezelf zien vanavond in Neushoorn. Vanaf 8 uur, je kan studiotijd winnen. Dus zorg dat je daar komt voorbereid. Neem je mensen mee, je publiek voor die extra hype. Leeuwarden Collectief, check met ons mee en kijk verder dan je kan zien. Leeuwarden Collectief, hip-hop scene vanaf noorden, zuiden, oosten, westen. Yo, de flows en talenten zijn hier de beste. Peace. Rising Up dus, jong en Takamiya juni dus, het Grutte Festival. Doe vooral mij, we delen dit nog alleen op social media. Jongens, ik hoop dat je me redden, want dat soort vertje. Ja, sowieso. Dat gaat goed komen. En kondig hem even aan. Wie hebben jullie meegenomen nog? We hebben vandaag Mario meegenomen. Hij doet zijn nummer Fly. En dat heeft hij zelf samengesteld. En zoals ik zei, een groot talent, singer-songwriter. Dus hij is ook rising up. Leeuwarden Collectief, dankjewel. Woordbeat, dankjewel. Misschien hier al je vast bedankt, want we gaan eruit met de muzikale klanken. Net Ivo, maar wacht je even, misschien komen we er nog een aan. Heel kwart, 3 coupletten. Straks even. Oet Trumpen. Ja, kom zo bij die. Hoe heet het nummer? Fly. Dit wie Noorden weer live. I wanna fly high into the sky. I wanna fly so high. I wanna fly high into the sky. I wanna fly so high. I see those people passing by, but I want them to stay. 'Cause everything that's happening is getting in our way. Gather your friends with us. Let love be the guide. Let's stand together
There's no reason to hide. I wanna fly, fly high into the sky. I wanna fly, fly so high. I wanna fly, fly high into the sky. I wanna fly, fly so high. We are one people. Let's make this our world. We are all equal. That's the lesson we've learned. Let's stand together strong as can be. We are one people, one big family. I wanna fly, fly high into the sky. I wanna fly, fly so high. I wanna fly, fly high into the sky. I wanna fly, fly so high. We fly away, away. We fly away. We fly away, away. We fly away. We fly away. Dank jullie wel. Yes, Mario, zoals je het zegt, we zullen samen met je mee gaan vliegen. Check ook sowieso Leeuwarden Collectief op Facebook. Check sowieso mijn crew No Order. Elke vrijdag is LWD Raps Freestyle Friday. En sowieso een dikke big up naar de t-shirt shop in Leeuwarden, The Saint. Iedereen die dit checkt, check de t-shirt store The Saint in Leeuwarden en support your peoples. Sowieso, wij zijn Leeuwarden Collectief. Alle mensen hier actief. Laat je horen iedereen! Dit was Noorderwien live. Yes!